Ja, dames en heren, welkom bij Venray in Bedrijf. En deze aflevering is toch wel een heel klein beetje bijzonder, want deze hele aflevering staat in het teken van de Venrayse ondernemersprijzen. Want op 4 januari aanstaande is het weer zover, want dan worden in de Schouwburg tijdens de jaarlijkse nieuwjaarsbijeenkomst voor ondernemers de prestigieuze en zeer gewaardeerde ondernemersprijzen bekendgemaakt. De Loek Nelissen-prijs en de Rabobank Publieksprijs. Dit jaar is het thema van de ondernemersprijzen ijzersterk en bij mij aan tafel zitten Hans Kersjes en Frank Klaasens. Welkom heren. Ja. Ja, even Frank en Hans, kunnen jullie even kort uitleggen in welke hoedanigheid jullie hier aan deze tafel zitten? Ja, we zijn beide lid van de commissie die de Venrayse Ondernemersprijs organiseert. En ik mag het deel programma op voor mijn rekening nemen. En dat betekent dat ik de dag 4 januari organiseer. Dat doe ik niet alleen, dat doe ik samen met Lilian Vollenberg. Oké, dat is jouw rol. Jouw rol, Hans? Mijn taak het geheel is om de jury te begeleiden bij het bezoeken van de bedrijven. En het beoordelen van de bedrijven en dan een keuze te maken voor de ondernemer die de Loek Nelissen-prijs mee naar huis gaat nemen. Oké, nou dan weten we in ieder geval met welke pet jullie hier op aan tafel zitten. Even over het thema, want ieder jaar wordt er een thema gekozen voor de ondernemersprijs. Dit jaar is het thema ijzersterk. Hoe wordt zo'n thema bepaald? Wie doet dat? En waarom? Nou ja, dat doet het organisatiecomité in ieder geval. Hè. Wij beginnen na de Loek Nelissen-prijs van het voorgaande jaar met een comité om te vergaderen. En dan gaan we een aantal keren brainstormen om een aantal thema's op tafel te krijgen. En wij waren eigenlijk dit jaar op zoek naar een kort en krachtig thema. De afgelopen jaren hebben we een thema gehad met in een aantal woorden werd beschreven. En dit jaar zochten we echt naar een kort en krachtig thema. Nou, ijzersterk. Ja. Nou, goed, dat is een woord wat je kunt toebedelen aan een persoon of aan een onderneming of een bepaalde kwalificatie. En ja, wij dagen eigenlijk de ondernemervereniging uit om in een achterban een ondernemer te vinden die zich daaraan kan kwalificeren. Die dus op de een of andere manier aan dit criterium voldoet. Ja. Een ijzersterke ondernemer of onderneming. Juist. Ja, hoe is het door die ondernemersverenigingen opgepakt, het thema? Wij hebben in mei dat gepresenteerd richting die ondernemersverenigingen. En die gaan vervolgens bekijken wie in een achterban zich daarvoor kandidaat zou willen kunnen stellen. Ja. Daarna komen de ondernemingsverenigingen weer bij elkaar om te komen tot het gezamenlijke voorstel van 7 kandidaten. Ja, want er zijn 7 ondernemers geselecteerd. Ja. Die maken dus kans, maar er zijn meer dan 7 ondernemersverenigingen in Venray. Ja, dat klopt. Maar hoe wordt die keuze gemaakt dan? Nou goed, niet iedere ondernemersvereniging heeft ieder jaar een kandidaat, want dat moet natuurlijk wel in het thema passen. Dus daar wordt een afstemming in gezocht. En daarnaast is het voor het programma op 4 januari ook wel eigenlijk 7 kandidaten maximaal om het programma een beetje spannend en snel te houden. Precies. En dus we zitten wel, programma technisch ook aan die 6 of 7 kandidaten gebonden om Precies, dat is het maximum aantal kandidaten wat zich op zo'n avond kan presenteren. Ja. Ja. Zodat de avond ook gewoon leuk en vlot blijft. Ja, klopt. Ja. Want hij moet wel lopen natuurlijk. Ja. Maar even voor jou, want jij bent verantwoordelijk voor het programma, voor de dag, die 4 januari. Waarom is het thema voor jou belangrijk? Of hoe gebruik je dat thema? Ja, bij ons komt het thema vaak terug natuurlijk in de presentaties die de genomineerden gaan geven. Dus het bepaalt wel voor een gedeelte de sfeer tijdens de presentaties. En daarom ben ik heel blij ook met dit thema. IJzersterk daagt denk ik de ondernemer echt wel uit om daar een hele mooie presentatie van zijn bedrijf van te geven. Dus ja, een mooi thema. Nou, over die presentatie gaan we het dadelijk wellicht nog verder over hebben. Wat we nu even gaan doen, dames en heren, dat doen we ieder jaar. Ieder jaar krijgen alle genomineerden de kans om zich gedurende 1 minuut aan u voor te stellen. En ze gaan u zelf uitleggen waarom zij denken dat zij kans maken op die felbegeerde Loek Nelissen-prijs. En als eerste gaan we zo meteen kijken naar Edwin en Peter Koppes van MMI en naar Peter Boom van Boomtransport. Met zo'n 38 medewerkers produceren we bij MMI mechanische componenten uit diverse metaal- en kunststofsoorten. Deze componenten worden geproduceerd op geavanceerde CNC-gestuurde draai- en freesbewerkingscentra. Dit doen we voor gerenommeerde bedrijven in de automobielindustrie, zoals DAF Trucks, Packard in Amerika, Leyland Engeland en Mercedes-Benz. Maar ook voor de foodindustrie, agrisector, glasindustrie, verpakkingsindustrie, logistiek en machinebouw.
Al deze componenten worden volgens de hoge ISO TS 16949 norm geproduceerd. Mede hierdoor is MMI in staat om 100% foutloos te leveren. Doordat we tijdens de financiële crisis onze nek flink hebben uitgestoken en veel geïnvesteerd hebben in mensen, automatisering en robotisering, zijn we in staat om te concurreren met de lage lonenlanden, maar dan met een Nederlandse kwaliteit. Spreekt Hightech en Venray u aan, kies dan voor MMI. Inderdaad, Peter Boom, mede-eigenaar van het familiebedrijf. Samen met mijn zus Marlie en mijn zoon Boy staan we aan de dagelijkse leiding van ons bedrijf. Met 60 betrokken medewerkers verzorgen wij internationale transporten van en naar Groot-Brittannië, 365 dagen per jaar. Wij vervoeren verse en diepgevroren levensmiddelen, maar ook producten voor de farmaceutische industrie. Wij doen dat voor 135 opdrachtgevers en dat zien voornamelijk producenten en handelaren. En of het nou in een pallet is of in een volle wagen, wij vertrekken 7 dagen per week en leveren al de volgende dag af over heel Groot-Brittannië. Wij verzorgen de rit van A tot Z, totdat levering bij de klant. En daar zien we Jezus sterk in. Wij doen wat anderen beloven en dat willen we jullie graag laten zien op 4 januari in de Schouwburg. Jullie komt toch ook? Ja. Ja, Frank en Hans, kunnen jullie de kijkers eens meenemen naar 4 januari aanstaande en vertel eens, hoe ziet die dag er nou uit? Wat gebeurt er dan allemaal? Het is een hele lange dag. Een lange dag? Want hoe laat begint die dag dan? Voor ons begint die om 8 uur 's morgens en ook voor de ondernemers die genomineerd zijn begint die al vrij vroeg. Ja. Omdat ze 's morgens al een decor, attributen, alles wat ze willen met de presentatie willen gebruiken, 's morgens al aanleveren. En na de middag hebben ze de generale repetitie, dus iedereen die 's avonds ergens een rol heeft in het decor of op het toneel, ja, is 's middags al aanwezig en komt 's avonds nog terug voor natuurlijk de grote finale, de echte presentatie. Waarna de Loek Nelissen prijs en de Rabobank publieksprijs bekendgemaakt wordt. Want hoe ziet zo'n presentatie eruit? Moet hij nog ergens aan voldoen? Ja, hij is vrij strak getimed. Je hebt maximaal 4 minuten en die wordt echt strak gehouden. En daarna mogen ze nog even bij jou aan tafel schuiven voor een kort interview. Waarna de volgende kandidaat zal verschijnen, ja, en zo gaat dat alle 7 op een rijtje door. Oké, dus die dag die begint heel vroeg, eindigt heel laat. Ja, en, ja. Want na de 10 uur na de bekendmaking is er natuurlijk nog de nieuwjaarsborrel voor de ondernemers. Ja. Maar wat is nou die rol van die genomineerden op die dag? Wat wordt er nou exact van hun verwacht? Zij verzorgen eigenlijk het programma in de zaal en zij zorgen dat 650 ondernemers zien waarom hun onderneming genomineerd is, waarom hun onderneming ook ijzersterk is. En de kunst is natuurlijk dat de ondernemers die in de zaal zitten het wauwgevoel krijgen van dat is de winnaar. Zijn er ook nog dingen waar jullie je nog zorgen om maken? Zijn er dingen die misschien wat mis kunnen gaan waarvan je zegt, nou dat is spannend als dat maar goed gaat? Ja, er kan van alles misgaan, maar we gaan natuurlijk voor een 0 fouten. Ja. Maar er kan inderdaad van alles misgaan. Er kan iets kapot gaan, er kan iets fout gaan tijdens de presentatie. We gaan ons uiterste best doen natuurlijk om dat te voorkomen. Daarvoor hebben we ook het overleg met de genomineerden en ook de generale repetitie om elk kleine dingetje wat er mis zou kunnen gaan om dat uit te sluiten. Okay. Zodat het tijdens de presentatie 's avonds allemaal perfect gepresenteerd kan worden. Nou, volgens mij moet dat helemaal goed komen. Die voorbereiding die loopt en ja, oké, dat is belangrijk. En voor jou dan Hans, op die dag niks te doen? Jawel, want we zijn natuurlijk met de commissie bij elkaar 's morgens om 8 uur om mee te helpen in die Schouwburg. Want zoals Frank al zei, daar komen al die attributen binnen. Dus we geven de ondersteuning aan de programmamakers, Frank en Lilian. Ja. Daarnaast komen natuurlijk alle genomineerden binnen. Nou, die proberen we ook begeleiden en toch ook een beetje gerust te stellen. Want het is voor hen natuurlijk een spannende dag. Oké, maar vanuit jouw rol als begeleider van de hoofdjury? Op die dag niks. 's Avonds is het inderdaad de jury ontvangen en zorgen dat hun onderdeel in ieder geval in het programma goed verloopt. En die netjes op de bühne terechtkomen en daar een juryrapport voorlezen. Okay. Dus daar heb ik dan een mindere rol bij. Dat ligt meer in het voortraject. Okay. En wanneer is die dag voor jou geslaagd, Frank?
Als iedereen zijn presentatie heeft kunnen doen zoals ze dachten van tevoren dat het zou moeten gebeuren, Precies. dan ben ik heel erg blij. Het is de avond van de 7 finalisten. Juist. Goed juist. zo. Nou, en die finalisten, dames en heren, ja, u weet het, ze gaan zich aan ons voorstellen. En het volgende blokje, daarin gaan we kijken naar Chi-Ho van Bufkes Venray en naar Jan en Marian Michels van boomkwekerij Michels Claessens. Hallo, mijn naam is Chi, 42 jaar en ben zelfstandig ondernemer onder de franchise-formule Bufkes. Bufkes staat voor de lekkerste broodjes, allemaal rijkelijk en ambachtelijk belegd. Maar naast de lekkerste broodjes hebben we ook soepen, salades en maaltijden en dit alles uit eigen Bufkes keuken. We serveren een uiteenlopend aantal drankjes, waaronder vers gezet koffie uiteraard en speciaal koffies waar de mensen echt voor terugkomen. En van vers geperst jus tot de lekkerste ijskoffie en smoothies. Dit alles serveren wij in onze warm en sfeervol ingerichte zaak midden in het centrum van Venray. Bufkes onderscheidt zich van andere lunchzaken door de gastvrijheid, de kwaliteit, de snelheid en de prijs. Want onze Eurodeals bijvoorbeeld, ja, die gaan als de bekende warme broodjes. Voor bedrijven hebben we ook nog vergaderpakketten die we op een desgewenst adres kunnen afleveren. Bufkes staat voor het creëren van een verwenmoment. We zien u ook heel graag terug bij Bufkes. Heel graag tot gauw. Ik ben Jan Michels, getrouwd met Marian. We hebben vroeger het bedrijf overgenomen van mijn ouders. Die hadden een gemengd bedrijf, die hadden akkerbouw en varkens hadden die. Die bedrijven zijn we in de loop van de jaren flink uitgebreid naar 2 volwaardige bedrijfstakken. Met de varkenshouderij hebben wij Beter Leven 1 ster. In samenwerking met de dierenbescherming, dat vinden wij ook heel belangrijk. En bij de boomkwekerij hebben we eigenlijk het groenkeur. Deze 2 bedrijven die runnen we samen met onze 3 kinderen. En die hebben ieder hun eigen specifieke taken daarin. Die zijn vol passie en die doen dat hetzelfde als wij eigenlijk ons hele leven gedaan hebben. Wij als gezinsbedrijf zijn ijzersterk, ook naar de toekomst toe. En we hebben het milieu hoog in het vaandel staan en daar zijn we trots op. Ja, Hans, even naar jou. De genomineerden die zijn in dat hele voortraject beoordeeld door een vakjury. Wie zit er in die jury? In die jury zit dit jaar Jan Thomassen, Bart Raats en Mariet Jansen. Ja. En die zijn aangevuld met de winnaar van vorig jaar van de Loek Nederlandse Prijs, Gijs Schapendonk. Ja, want Gijs is inderdaad de winnaar van de Loek Nederlandse Prijs van vorig jaar. Dan moet ik nog even aanvullen, Rob, dat dit gebeurt onder het voorzitterschap van onze burgemeester Hans Gillis. Natuurlijk niet te vergeten. Uiteraard. Maar even terugkomen op dat rolerend jurylid. Jullie werken nu sinds 2 of 3 jaar met, dit is het 3e jaar. Met het rolerend jurylid. Dat is de winnaar van het voorgaande jaar. Ja. Hoe bevalt dat? Eigenlijk heel goed. Hè? We hebben dat nu voor het 3e jaar nu gedaan. Ja. En met dat roleren krijg je toch wat ervaring en wat differentiatie zeg maar, in de jury. Ja. Het zijn natuurlijk ondernemers die het klappen van de zweep kennen en niet voor niks de Loek Nederlandse Prijs hebben gewonnen. Die brengen wat ervaring mee en kwaliteit in die jury. Ja. En natuurlijk is het voor ondernemer ook heel erg leuk als winnaar van de Loek Nederlandse Prijs om bij die andere kandidaten te mogen nomineren. Dus tot nu toe gaat dat heel erg goed. Het bevalt ons ook erg goed om dat op die manier te doen. Ja. Zijn die oud-winnaars extra streng? Nee, dat valt eigenlijk wel reuze mee. Want ze weten wel, ze hebben aan de andere kant van de tafel gezeten. Dus ik zal niet zeggen dat ze daardoor extra soepel zijn. Maar ze weten wel meestal de goede snaar te raken. Ze kunnen zich in ieder geval heel goed inleven in de mensen die aan de andere kant van de tafel zitten. Exact, ja. Mooi. Ook dit jaar is er weer een hele grote diversiteit aan ondernemers en bedrijven. Hoe zorgen jullie ervoor dat die jurering objectief verloopt? Hoe kan dat? Hoe doe je dat? Nou, die jury die heeft een 8-tal thema's die ze moeten beoordelen jaarlijks. Nou, het belangrijkste daarvan is natuurlijk het thema wat we jaarlijks daarvoor kiezen. En daarnaast zijn er 8 algemene thema's die zij gaan beoordelen. Ja. En dat zijn thema's zoals organisatiestructuur en processen, de marketingstrategie, innovatiekracht, financiën, maar ook personeelbeleid. Dus er zijn een aantal vaste thema's waarmee zij dat bedrijf of die ondernemer objectief kunnen bekijken. En daaraan hun oordeel kunnen koppelen. Dus dan maakt het ook niet uit of je een klein bedrijf hebt of
of een hele grote onderneming? Nee, want kijk, het thema is daar heel erg belangrijk. En ook een groot ondernemer of een klein, die kan zich op bepaalde vlakken zeg maar ijzersterk manifesteren. Ja. Dus het gaat niet om de grootte van de omzet of de grootte van het bedrijf. Het gaat erom hoe jij in jouw bedrijfstak en jouw ondernemerschap jou kunt profileren en zeg maar daarin toegevoegde waarde kunt creëren. Ja. Nou, duidelijk. Vorig jaar, Frank, kan ik me ook nog herinneren, was er een nieuwe manier van stemmen. Vorig jaar was de eerste keer dat de mensen niet met het stembriefje hoefden te stemmen, maar het ging helemaal zoals dat bij deze tijd hoort, met de sms. Ja, digitaal in ieder geval. Digitaal. Ja, niet met de sms, maar digitaal. Digitaal. Hoe is dat verlopen? Heel goed. Het blijkt dat meer mensen dan ook stemmen. Blijkbaar hadden sommige mensen geen pen bij om nog te kunnen stemmen. De telefoon is wat dat betreft nieuwer en die heeft blijkbaar iedereen bij zich. Ja. Dus het gaat, er worden nog meer stemmen uitgebracht en het gaat veel sneller. En we hopen eigenlijk ook een extra stapje te kunnen maken in het stemmen. Wat we wel eens in het verleden zagen, dat de ondernemersvereniging zeg maar, binnenkwam met een al van tevoren ingevulde keuze. Ja. Omdat ze geen pen meenamen. Ja. Nu is dat niet meer mogelijk, omdat je pas kunt stemmen als alle genomineerden hun presentatie hebben gedaan. En dit is tenslotte voor de Rabobank Publieksprijs die op die avond gekozen wordt. Ja. En door het digitaal stemmen kunnen we dat in ieder geval dat stemmoment uitstellen tot na de 7 genomineerden, waardoor je een objectievere keuze kunt maken. En dat is heel goed bevallen, ja. Dus we gaan dat weer doen. Dat gaat weer gebeuren, nou, ja. Dat is mooi. Ik kan me ook voorstellen dat mensen die vanavond kijken, ondernemers die deze uitzending zien, denken van ja, maar daar moet ik bij zijn op die dag. Ja. Hoe kunnen ze aan kaarten komen, hoe werkt dat? Ze kunnen kaarten bestellen via de ondernemersverenigingen waar zij bij aangesloten zijn. Die verzorgen de complete verkoop van de kaarten. Mm-hmm. En ja goed, elk jaar is er een uitverkocht huis. Dus ze moeten er wel op tijd bij zijn. Dus ze moeten hun lidmaatschap nu goed gebruiken. Goed naar de vergadering gaan van hun eigen ondernemersvereniging en zorgen dat ze de kaarten bestellen. Want het is een avond voor en door ondernemers. Ja. Mag de gewone Venrayse man of vrouw bij de Schouwburg ook een kaartje kopen of werkt dat niet zo? Nee, zo werkt het niet. Zij moeten dat inderdaad doen via de ondernemersverenigingen. Maar goed, dat wil niet zeggen dat het dan niet mogelijk is. Ja. Maar dan zullen ze daar wel iemand van moeten kennen die dat voor hen wil regelen. Ja. Dan kan het. Oké. Nou, we zijn in ieder geval heel benieuwd hoe die avond en die hele dag gaat verlopen. In de volgende uitzending van Venray in Bedrijventafel gaan we daar zeker op terugkomen. Rest ons nog het laatste blokje van ondernemers waar we naar gaan kijken, die ons gaan vertellen waarom zij denken dat ze er vandoor gaan met de felbegeerde Loek Nederlandsprijs. En dat zijn, dames en heren, Joost Nabbe en Jan Verbiezen van Knooppunt, Jacques Vermeulen van autobedrijf GHV en Peter Klaasens van het gelijknamige timmerbedrijf. Daar komen ze. Wij zijn Joost Nabbe en Jan Verbiezen en samen met ons ijzersterk team zijn wij Knooppunt Centrum voor Gezondheid met de locaties Venray, Balo en Venlo. We zijn enorm trots dat we genomineerd zijn als ondernemers in de zorg voor de Venrayse Ondernemersprijzen 2018. Wij zijn een multidisciplinair centrum met verschillende disciplines onder één dak, waaronder fysiotherapie, logopedie, ergotherapie, podologie en de diëtisten. Bij ons bent u de allerbelangrijkste en de mens staat centraal. We zijn gestart met een PACE expertisecentrum waar we ons gericht hebben op de specifieke behandeling van PACE en spierklachten met de nieuwste technieken van shockwave, epte en echografie. Ons motto is, weer lekker in je vel met Knooppunt. En dat doen we met een ijzersterk team. Al ruim 45 jaar Fiat-dealer. Bij ons kunt u terecht voor de verkoop van personenauto's en bestelauto's, maar natuurlijk ook voor alle andere merken. Ook voor onderhoud van alle merken kunt u bij ons terecht. We zijn gespecialiseerd in het campergebeuren en de bestelwagens. Met name het campergebeuren, daar hebben we onze werkplaats helemaal op ingericht. Maar ook weer voor alle andere merken. We zijn een laagdrempelig bedrijf met een uitstekende persoonlijke service. We scoren daarom ook op klanten vertellen een 8,7, wat door onze eigen klanten wordt ingegeven.
Ja, ik zou zeggen, maak snel een afspraak en ervaar het zelf. Oud bedrijf GRV, groot geworden door klein te blijven. Van harte welkom in onze nieuwe belevingsruimte, de Broedplaats. Ik ben Peter. En ik ben Martijn. Wij gaan met onze jongens uw bouw, renovatie en aanbouw verzorgen. Daarlangs verzorgen wij ook het interieurwerk. Van keuken tot badkamer, van horeca tot uw zakelijke projecten. Wij willen u graag ontzorgen. Dat doen wij van A tot Z. Wij maken voor u, samen met u, een heel leuk ontwerp. Dat gaan wij realiseren met al onze onderaannemers. En we zorgen met z'n allen dat we een heel mooi, perfect plaatje krijgen waar we met z'n allen de puntjes op de i zetten. Luisteren, inspireren en vakmanschap. Dat zijn de kernwaarden waar wij voor staan. Wij nodigen u graag uit om bij ons in de Broedplaats te komen kijken en u te laten inspireren. Oké. Ja, dames en heren, we gaan bijna naar het einde van deze uitzending. En op deze plek wil ik in ieder geval de genomineerden die hier al in het publiek aanwezig zijn, heel veel succes wensen op 4 januari. Uiteraard ook de ondernemers die niet aanwezig zijn in het publiek. Maar van al dat gebabbel, Frank en Hans, heb ik enorme honger gekregen. En daarom gaan we ook nog eventjes in de keuken van Asteria kijken wat kok Gijs dit keer voor ons bereid heeft. Kok Gijs, vertel. Hallo beste kijkers, ook deze keer hebben wij weer een nieuw maandgerecht bij Asteria. Bij deze is dat de hertenbiefstukjes met paddenstoelen. Daar serveren wij een calvados-jus bij met verse spruiten. En dan gaan we de jus maken. Brengen we op smaak met peper en zout. En laten we heel even inkoken. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Asteria. Eet smakelijk! Ja, dames en heren, dank u wel voor het kijken naar deze uitzending van Venray in Bedrijf. Wilt u nu ook een keer aanschuiven aan die hele mooie tafel in zaal 7? Neem dan contact op met de redactie van Pelemaas TV. Nogmaals bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. En voor jullie, eet smakelijk!